Leven drakinnen en draken. Ik sta niet samen met prins Tim de Eerste, wie onze draak, die net als ons in het dagelijks leven een mondkapje droeg. We leven in een gekke tijd. Lui hebben corona gehad. Lui zien het revalideren. En helaas zien we ons ook lui ontvallen. Vastelovend vieren, wie veel dat gewend zien, is ook geen optie. Ondernummers hebben het ook zwaar. Maar een beetje vastelovend vieren met die dag zou toch moeten kennen. We hebben dan ook de revuecommissie bereid gevonden om iets chiques voor u op een plank te zetten. Al is het digitaal, zodat geur dat met die dag van u de geluien stoel toes kan bekijken. Ik geef nu dan ook heel graag het woord over aan onze prins Tim de Eerste, zodat hij deze editie kan openen. Meneer, wil ik deze speciale editie, de Bonte Revue Corona editie, openen. Leve de Veerman! Wat de cv betaalt voor een consumptie? Wat dan? 2,10 euro. 2,10 euro? Ja, echt? 2,10 euro. Een 2, een 10. 2,10 euro. Een aantal moet je leren, kan zelen met de rol. Fix was vroeger op kool, niet heet het get de troon. Kwam de ronde buur op, een aantelle begos. Nu had ze al flink hangen. Nu begon ze springen, om vaardigheid te zingen. Het is genoeg beginnen. Leve de Veerman, man, hij alles zelf kan. Laminaat op PVC, buurtje metselen en mee. Leve de Haakman, de heerst daar in de Ziespan. We slagen op transport en de school is weer gestopt. Leve de Veerman, man, hij alles zelf kan. Erop behangen, op een spalentje vervangen. Leve de Haakman, die is daar in de Ziespan. MGS in vast, is de shooting in de kas. En Dine had je dat man, de vuur van de moos. Het schaaije die niet met werkt, was altijd wel getloos. Waar ze last als dat is, hoe als er niet kaal is. En kies ze het te rijten. De dorven met die zagen, als heftige misdragen. Als groepen helden gaaien. Leve de Veerman, man die alles zelf kan. Laminaat op PVC, buurtje met z'n lumen drie. Leve de Haakman, die is daar in de Ziespan. We slagen op transport en de schot is weer gestort. Leve de Veerman, man die alles zelf kan. Op de hangen, op een spalentje vervangen. Leve de Haakman, die is daar in de Ziespan. MGS in vast, is de shooting in de kas. Vaak en tappen wie de troepie, tot hier laat in de nacht. De jol is zo verstekken, al vol wie niet gedacht. Begon nu met die zagen, volledig van de kaart. Tot haar ik nog hoest toe dragen. Nu stonden we in de zaal, en konden maximaal. Dan fixen we dat wel. Leve de Veerman, man die alles zelf kan. Laminaat op PVC, buurtje metselen met vree. Leve de Haakman, die is daar in de Ziespan. We slagen op transport, en de schot is weer gestort. Leve de Veerman, man die alles zelf kan. En meter op de hangen, op een spalentje vervangen. Leve de Haakman, die is daar in de Ziespan. De MGS in vast, er is de shooting in de kas. Lika grattis, du måste beskriva känslorna nu. Ja, oh, jag vet inte vad det har hänt. Det är så skönt, vi har kämpat så hårt för det. Och sen har vi vunnit EM och det känns, kolla här, så fan, det är fint.
Ja. Hur var det inför den här stora hemmapubliken? Ja, men de har hjälpt oss så mycket. De har hejat så mycket på oss. Alla är så positiva och det har hjälpt oss så mycket i hela turneringen. Ni har hyllats hela turneringen igenom, både för spel och för hur ni har agerat runt omkring. Beskriv den här gruppen som vinner EM. Ja, om man kollar i början, hela gruppen hade vi en av tuffsta grupper av turnering. Så kommer vi vidare med 9 poäng. Så kollar vi, kommer Sverige och sen England. Så det betyder jättemycket för oss att vi vinner från alla de stora lag. Och de är också bra lag, men jag tror om ni kollar tillbaka till turneringen har vi kämpat så hårt med hela laget. Utan min lagkamrat kunde jag inte bli player of the tournament. Och ja, det gör så I'm proud. Har du någon hälsning till alla dina svenska supportrar? Ja, tack så mycket. Också min Rosengård och Göteborg. Alla, jag har utvecklat mig så mycket i Sverige så jag är jättetacksam för det. Och alla är så jättetacksam. Hur mycket njuter du? Åh, vad sa du nu? Vilken njuter du? lite. Inte så mycket, men mer på min kropp och i ögonen. Men kolla, alla är så glad så jag vill gärna också. Fortsätt att njut. Ja. Hej, det är Robin Strooswagen. Goedendag. Kan ze die van de revue wel toevertrouwen? Laat mijn geheugen durven zien waarvan ik ben gaan haaien. Vlieg mij over het baggergat waar dat ze geen spootje baaien. Zussen daar aan het eind en al het fietsver zich al draaien. Als toeristen met de fiets door het drakendorp verspreiden. Van Hiout en door Riekelheer de boeren logge preug. En hier de grauwe berg, die doet zich weer de geuf. Wie de Solberg in zijn sporten, voor de jongen en de aaien. En gewoon voor even door, kind ze bilevels ponies aaien. En daar steed onze draak, die ons dorpje goed bewaakt. De tijd gaat snel, maar verst ons stil wie het stertje van de draak. Zijt ook uit over vergriezen, hein zoppen wat ken het bommen. Wisseldorp heeft toch geen aard, mijn hart lek hier wel verdomme. Waar dit de Rijn ook vindt en die hebben het echt mis. Bezel het schoonste dorpje wat er is. Zussen en kerk blijft die nog wel bestaan. Iets verder op de basisschool, wie zal dat verder gaan? En een centrum met terrassen, wanneer werken die eens samen? Als trots is toch dat wit gestiel, dat kennen veel beamen. Zussen en Oschoenbronshoek blijft dat nog wel behaaien. Weer zie door gymzaal, tennisbaan en blok het fit gehaaien. Verroet door bus te ringer, bied de schutte even paven. Ten noorden was berger, om mijn zandje stiel te graven. Ons drakendorp, ons drakendorp, de buurten en de Maas. Ons drakendorp zou toch wel altijd blijven wie het was. Zij toch uit over vergriezen, hij eens op wat ken het bommen. Bezeldorp heeft toch geen aard, mijn hart lek hier wel verdomme. Waar dit de Rijn ook vindt en die hebben het echt mis. Bezel het schoonste dorpje dat er is. Bezel stijt voor de Rijn en Bezel helders doen bij een. Bezel kent ze toch opbouwen, vriendschap en vertrouwen. Ruiver en het zwemmerlijnt, blijf ons linker rechterhand. De historie van Sint Joris, die een steen gebakken is. Maak ons Bezel toch het allerschoonste dorpje wat er is. Maak ons Bezel
toch het allerschoonste dorpje wat er is. Que mañana a las 8 te llamo para que vayas a recoger la paellera. Y me acuesto el sur, ya para abrir el restaurante que era el arroz. Y me llama el cocinero. Risita, ¿qué? Ve por la paellera. Venga, que a las 2 de la tarde ya están aquí. Miren, bañador, en las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo de nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. Metí entre las piedras de chipiona del faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y adentro la vende paellera. ¡Asómate! ¡Asómate! ¡Mira dónde llega el agua! ¡Llegaba el agua hasta el restaurante! ¡Había subido la marea! ¡Ay! Jonne, twee weer. Ooit zal je nog even bellen. Maar hier in Bezel kunnen wij
zijn kleinkinderen. Thank you.
niet goed duren. Ja, dat was ook een gedaan, ja, Mark. Nou, doe volgende week dat ze valt adem nog een derde jaar prinses die pakken worden en dan niet. Ja, Benvinguda amb vacuna. Què desitja, menú Pfizer, Oxford o AstraZeneca? Pfizer, sisplau. Vol menú complet amb vacuna, mascareta i patates fregides? Sí, i em regalen un ninot de l'Argimon, no? Correcte, doncs pari el cul que li administro la comanda. No, no, no és per mi, és pel meu acompanyant. Au, i una piruleta regal. Següent. Ja, se n'ho ha agat. Ja, no ho he agat, no ho he agat molt, tio. De kerk staat centraal en de draak heel te wauw. De lam van gevekes, gevlegen de na. De straat is in kort hier en het dorp is maar klein. Maar iedereen kent zich en kalt om er een. In de winkels daar huurt men het niets van de dag. Wem geeft er nu trouwen of krijg eene blaag. En doe steeds nooit alleen in dit dorp aan de Maas. De vriendschap, de warmte, de draak blijft de baas. Ook als men ege dagen geen zonnestrol kreeg, dan denk maar aan Bezel, want daar brandt nog leeg. Hier vult ze de warmte van een dorpscafé. De aanspraak van mensen met een zachte G. Toen kent hij nog zeker op alles om niks. Op ruiver en zwarme, och dat is gechiks. Want het stukje dat moog, wo men zich aan begrijpt. Het is daarom dat ik zo van ons bezel haai. En dus steeds zo uit alleen. In dit dorp aan de Maas, de vriendschap, de warmte, de draak liefde de baas. Ook als men ege dagen geen zonnestrol kreeg, dan denk maar aan Bezel, want daar brandt nog leeg. Zie maar 30 en dat is genoeg. Want dan zussen het schoenen van de drakenboog. En dus steeds nooit alleen in dit dorp aan de Maas. De vriendschap, de warmte, de draak liefde baas. Ook als men ege dagen geen zonnestrol kreeg, dan denk maar aan Bezel, want daar brandt nog leeg. Ja, dan denk maar aan Bezel, want daar brandt nog leeg. Oh, yeah.
daar in dat hutje. Jodere, jodere. Met afgekomen bier en gruwa. Jodere, jodere. Zullen wij er goed van zijn. Jodere, jodere. Oh jee, moet naar beneden en de piste die is rood. Oh jee, hoe kom ik naar beneden zonder scheur of stoot. Met afgekomen naar de klote. Jodere, jodere. Ik neem een slok, een hele grote. Jodere, jodere. Ons hutje gaat nu zeker knallen. Jodere, jodere. We gaan springen! We zingen van papa tetele, tetele, tetele. We zingen van papa la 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 la. We zingen van papa toen ze zich ook goed verbranden, jong. Proost. Ja, proost, hè. Proost. Wat lekker.
Leefdrakennen en draken. Hier zit ik dan met Prins Tim de Eerste voor de televisie, lekker op de bank. Ik heb genoten van de Bontje Revue Corona Editie. Ik hoop dat je er toe ook genoten hebt van hoe de geluiden stoom. Ik hoop tevens wel dat dit de eerste, maar ook de laatste editie was die wat vurig zoe hebben moeten brengen. Ik wil dus hopen dat alles dadelijk weer een keer beter weer. Ik wil hier Prins Tim de Eerste het woord geven. Maar even terug te kijken op deze editie van de Bontje Revue. Prins Tim de Eerste aan Ding het Woord. Ja, bedankt Mark. Ik heb ook zeker genoten van deze revue. Oh, we waren een speciale editie. Ik zit hier heerlijk op de bank, al ik liever in een bomvolle zaal gezeten. Met alle mensen samen. Dat vind ik toch veel schooner om het met de mensen samen te kunnen vieren. Het is dit jaar helaas niet anders. Niks aan te doen. Ik hoop dat we allemaal gezond weren of gezond blijven, zodat we volgend jaar weer de carnaval kunnen vieren zoals we dat gewend zijn. Ik weet zeker, veel fixen het wel. Ja, dankjewel Prins Tim de Eerste voor die fijne woord. Ik wil van de gelegenheid ook even gebruik maken om een aantal mensen een hert onder de riem te steken. Allereerst de mensen die carnavalsvereniging de Draken ook dit jaar een warm hart toe hebben gedragen. Maar ook alle drakennen en draken, groen en klein, maar uiteraard ook de lui, boete en durf. Blijf gezond en let goed op elkaar, want dat hebben we de komende tijd nog wel nodig. Hou afstand en probeer ervoor te zorgen dat we in 2022 vastlopend kunnen vieren zoals voor dan en bezig gewend zijn. Dat we gezellig samen een feestje kunnen bouwen en een putje beer kunnen drinken. En dan zien we ons tijdens de vastelovend 22. Roos! Thank you.